Als je vreest dat de energietarieven nog verder zullen stijgen en je wilt je indekken tegen die nieuwe stijgingen, dan ben je beter af met een vast tarief. Je weet dan vooraf perfect waar je aan toe bent. Alleen bieden vandaag verschillende leveranciers geen vaste tarieven meer aan. Of hebben ze wel nog vaste tarieven in het gamma, maar maken ze er geen publiciteit meer voor. Krijg je er toch één te pakken, dan is het aan te raden om de prijsevoluties de komende maanden goed op te volgen en te switchen op een moment dat de prijzen opnieuw zouden dalen. Met een variabel tarief zal jouw prijs dan weer automatisch dalen als de prijzen op de groothandelsmarkten zakken. Anderzijds zullen ook eventuele nieuwe stijgingen doorgerekend worden in jouw tarief.